voor Daan. Daan De Cooman in het wit tegen de Fransman Nomis. Daan De Cooman die een werkelijk schitterend toernooi heeft gevochten. Wie zijn loting zat vooraf, die dacht het is hopeloos. Dit is inpakken en wegwezen. Maar wat deed deze Daan De Cooman in zijn eerste kamp tegen Oleg Kretul uit Moldavië, een van de grote namen in die categorie. En daarna tegen de Georgiër Smindashvili. En Georgiërs kloppen, dat is altijd een zware opdracht. En dan een schitterende kamp daarnet tegen Mark Huizinga en heel nipt verloren. Zoals het omschreven, als het voor drie andere scheidsrechters was, had hij het misschien gewonnen en dan weer voor drie anderen weer verloren. Ja. Is hij dan even buiten gestapt? Nee, hij laat zich volledig domineren in de Kumikata. En dat is natuurlijk slecht. En nu scoort de Fransen. De Fransen altijd slecht om tegen te vechten. Het zijn sterke Kumikata-vechters. En technisch zijn ze ook niet achterlijk. Ik hoop dat Daan zich volledig erin gaat gooien, gelijk dat hij het heel toernooi al doet. Ja, de vraag is, want daarnet is hij heel diep gegaan in die kamp tegen Huizinga. Ja. En ik ben een beetje bang dat hij misschien nog niet helemaal gerecupereerd is. Waarschijnlijk, maar Daan is wel een zeer groot atleet. Fysisch staat hij gewoon perfect in orde. Maar natuurlijk, zo'n kamp tegen een wereldverdette gelijk Huizinga, dat kruipt niet in de kleren. Hè. En die Nomis is niet de minste. Was tweede dit jaar op het toernooi van München en dat zegt al voldoende. Dat is een wereldtoernooi. Ja, normaal heb je een van de carabettas bij de Fransen. Ja. Maar de Fransen die hebben voor elke judoka die afhaakt iemand staan die minstens even goed is. Een stuk of 3-4. Jean-Marie de Dekker heeft nog maar te klagen over één selectieprobleem. Maar wat moet het zijn voor de selectieheer van de Fransen? In België zijn we dat niet gewonnen. Daan De Cooman, kan hij toch nog stunten? Hij heeft het moeilijk, hij ligt onder. Ja, ja, dat is duidelijk. Hij moet op de verrassing doen, hij gaat nog een bestraffing bij krijgen. Ja, maar de Fransman, echt, dat is ook tactisch. Die blijft maar aanvallen, je moet het maar kunnen doen. Maar Daan heeft zelfs de kans niet om nog maar een aanval aan te zetten. Ja, het is een terechte bestraffing die hij krijgt. Het is terecht, maar het is tactiek ook. Hè. Dus hoe kun je nu zelf aanvallen als de ander constant tegen je benen zit een shotten of te doen? En dat is zeer moeilijk voor Daan. Dus Nomis met een Yuko en een Koka op voorsprong. Koka die heeft gescoord en Yuko die heeft gekregen omdat De Cooman op twee keer toe is bestraft. Ja, en nu blijft voorgaan. De Cooman krijgt geen enkele greep nee, op de Fransman. Nee. En de Fransman zal waarschijnlijk zo voortdoen, want hij wil er snel kom-up mee maken. Het is een nieuwe naam Daan De Cooman, hoewel hij niet echt jong meer is. In die zin dat hij is toch al 23. Dan hebben er veel judoka's al medailles gehaald. En ja! Hij doet het! Nee, hij doet het niet. Een Koka. En ik denk dat dat een terechte beslissing is. Filip Laas ging even uit de bol van enthousiasme samen met het publiek mee. U neemt ons dat niet kwalijk. Ik neem aan dat het morgen in de kamp van Johan nog erger zal zijn. Ik zal mij controleren. Maar heel even leek Daan De Cooman. Of hij niet heel even, veel langer. Dit is het. Ipon voor Daan De Cooman. Schitterend. Onvoorstelbaar wat Daan De Cooman hier presteert. Dit is de verrassing van de Belgen. Daan De Cooman die boven zichzelf uitgroeit op dit toernooi. Prachtig, prachtig. Hij verdient het totaal. Staande ovatie en dat is terecht. Hier krijgen we het nog eens te zien. Hij lag onder, maar die ene heeft twee kansen gehad en de tweede was de goede. Kijk, daar komt het. Kijk meteen naar de scheidsrechter. Objectief is het misschien niet direct een Nippon, maar hij verdient het zeker. Hij verdient het. Na dit toernooi en chauvinistisch als we zijn en het is in België, malen we er niet omdat het een toegekende Nippon is, maar God. Als je eerst een toernooi ziet, hij verdient het gewoon. Daan De Cooman. Dus de tweede medaille 2-2 voor de Belgen. Wat een schitterend toernooi van Daan De Cooman. Dit moet zijn start zijn van een internationale carrière. Als je dit kan. Dan moet je het vertrouwen hebben, dan moet je het weten dat je het kan. En ja, Daan heeft gewoon
kunnen profiteren van het